Ja, ik denk dat de intentie is Marit Bouwmeester. Maar ik denk dat er letters op wien. Ja, Lokke genoeg zitten de extra letters nog verstoppen in een doze, zodat uiteindelijk de nieuwe officiële naam van het zielcentrum op de gevel komt te stingen. Marit Bouwmeester, Zeilcentrum Grauw. Bouwmeester krijgt de ere voor haar gouden medaille op Olympische Spelen, Vlinier. Een bijzondere ere, vooral omdat het in Grauw voor haar al hier begon. Hier is gewoon echt de basislijn. Vreten met je altijd squallen, je gelijk heen trainen. En het kan je al trainen, altijd op het pik. Maar ja, gewoon heel veel lol altijd hier. En hier is gewoon echt begonnen, ja. En ik in de toekomst gaan er nog wel eens gouden medailles uit Grauw komen. Je wil natuurlijk 2 nieuwe Marit Bouwmeesters worden. Ja. Ja toch? Ja. Is dat ik moeilijk? Nou, dat denk ik wel. Ja. Ja, want je wordt net samen Marit Bouwmeesters, zeg ik goed. Maar wat was het over dan? Je Marit. Nee, ik wil graag de trainers van hem worden.